Kom, is recht, dan is recht. Oeh. Poepie, kom. Kom, jou voor. Nou. Juist, nou. Kom, die zag je de bal. Ja hoor. Mijn bal komt. Ja hoor. Tik aan mij. Salah kayo. Ik wil nu nou staan, hè. Dan mijn shoe, wat is die bal op mijn shoe? Mijn shoe niet. Shoe. Dat is dan mijn shoe. Op wie wat kan je daar? Op wie wat shoe. Shoe, dan moet ik ook wel shoe. Juist. Oh, ik heb die. Hij gaat voor, hou ze voor. Nou kan zij weer staan, zien zij. Ik wil hier wacht, waarom? Kom maar eens wat doen. Hou ze voor. Waarom ik een nummertje spelen? Zalene. Bamba, oh ja. Broer, ja. Oh, maak. Dat zijn klaar. En na spelen schuilplek. Niet meer. Kom, kan je die boren? Oh, die zit boren ook. Nou, moet jij weer. Afkomt weg op die schoen. Ja, afkomt toe. Ja, goed. Nou. Zien de schoen van ik jou. Zien de schoen van ik jou. Zien de schoen. Kom maar, tikken. Oh, de stinkt poepen, maar de eerst. Zien de schoen. Ja, ik zie maar niet zo doen. Die bus zijn klaar. Kijk. Schoenen. Nee, moet niet. Schoenen. Kom eens spelen. Dan schop ik in. Nou is het. Waarom? Wacht, laat me uit. Ja, is net zo. Kom, we gaan het spelen. Dan kan je dan maar recht staan. Hou hier, dan maar hier recht staan op positie. Dan maak je zo. Kom. Ik gooi zo banaan. Nooit eruit door het iets. Oh joh, die kan niet eruit door het iets. Oh no. Ik ga kakken jongens. Hij kan niet wegkomen. Ja. Hij zit helemaal niet hier, drankje. Dan maar op hier. Hier toch. Kom, speel 4 uur. En dan aan het terug. Nee, zet je aan het drankje. Sasen, mangan. Wacht. Oh ja, mijn Kom eens hier. Nou, leuk die dan heb je niet aan jou niet zien. Ja, oké, loop je helemaal. Nee, nou los die hier nou aan. Zie je? Wow. Yes, wat die dong man. Kom, nou gaan ze met voor kijk aangevoerd van die Ijskijpelen. Oh. Ijskijpelen. Wat zou je zeggen? Nee man. Chocotijn. Kom eens spelen man. Wat? Had je mij vooruit? Nou kom maar een keer, ik wil zien. Hou je bol. Hou nog eens, wacht. Hou je.
Yo. No. Aku peluk. Silent kan juga silent. Kijk, je met Bulgaren en Russen. Kijk eens. Hij staat van je sterk er nog. Bravo, hij is een juist eruit. Kijk hier, Nina, kijk hier. Hij staat er niet aan de middenhuis staan. Staat tot je een winkel maakt als het een Holland en je Holland en niet te kijken. Of een laatste paar poeien. Kom met dier. Kom met dier. Beetje met stijpen. Oh. Eet met stijpen. Eet met stijpen. Eet met stijpen. Hey, waar is er mijn sponsor? Ja, die mensen als ja. Daarmee is het ja. Ja. Ik kan met je. Dan kan je. Zodat ik kan mij stop, ik kan met je. In mijn hart, in mijn hart. Zij blij en de sky blijft bij u. In mijn hart, in mijn hart. Zij blij en de sky blijft bij u. In mijn hart, in mijn hart. Zij blij en de sky. Hij staat lekker! Ja, was Kylo! Je moet spelen. Waarom jij? Wat is de ene? Wat? Wat is die ene? Wat? Wat is die ene? Wacht. Ik kan het niet aanzoeken nog altijd. Hij is een hartstikke. Dan moet je een hartstikke zien. Dan gaat die mensen niet dan lijken. In mijn hart. Dan gaat het precies doen. Dan gaat het niet lijken. Dan gaat het niet commenten. Je ogen. Wat? Je ogen. Ja, waarom? Erop weer iets wees. Voilà, iets wees. Zeer saluut. Kijk hier. Ik kan nog altijd de heiling opzetten. Nog wat nog tegen. Ja, hij staat eens in. Hij staat in. Hij kan een hele uitkomen. Kijk daar heb je mij voor Kalawi. Kijk daar heb je mij voor. Maar dat is Oh, no. wie is die? Kalawi. Laat eens zien waarom. Waar geloof jij nou? Hier. Zo gaat die uit. Jij wil zien. Jij wil kijken hoe die rijdt. Geloof je lekker? Is hij in jouw klas? Gewoon naar hallo. Gewoon naar hallo wat geloof je? Nou, wat is voor Hele. Kom eens vier man, joh. Hij gaat nog goed voor jou.
Nasa ano ko? There's back up on the look up. Wasa tigirang biyaw kang ganyan. Ha? Masa tigirang biyaw ang sugdang. Kuwan? Nasa tigirang biyaw. Naiklam out mo na ang utak. Hosea salute. Hosea salute. Kisa. Kaya. Kisa. Man. Easy. Yeah, we was the basketball. This is.